But if you close your eyes, hallo, we zijn Tasha en Ian. En wij brengen acrobatische dans. Hallo. De auditie is voor ons eigenlijk vrij vlot verlopen. Gewoon zo voor de eerste keer op zo'n groot podium samen, dat is echt... Dat er dan nog eens 3 juryleden gingen rechtstaan en iedereen in het publiek, daar was ik wel van geschrokken. Maar positief geschrokken. Ik doe eigenlijk jiu-jitsu en karate. Ik ben sinds een paar maanden juist begonnen met acrobatie en dansen. En, ja, we hebben elkaar leren kennen op een sporthuldiging bij de minister. Het jaar daarna hebben we beginnen afspreken. Ja. En dan? Nu doen we dit. We zijn een koppel. Ja. Ja. We zijn nu ongeveer een jaartje samen. We trainen acrobatie een paar maanden nu. Ik zou het met niemand anders willen. Well, ik vind het echt tof en dat is zo'n unieke ervaring om dat samen met je vriendin te doen. Allee. We trainen nu ongeveer 3 keer in de week. Soms is het minder, soms meer, omdat we vrij ver van elkaar wonen. Well, ja, ik woon in Knokke-Heijs, je woont in Boom, dus het is wel ver genoeg om naar elkaar te gaan. Voor de studioshows hebben we iets heel leuks in gedachten. Yeah. Ze heeft mij gekwetst en ik moet er gewoon niks meer van weten. En ze probeert alle manieren te vinden om terug mijn aandacht te trekken. En naarmate het nummer verder vordert, ja, krijg ze dat zo af en toe. Maar dan wil ik haar toch nog meer afstoten. En het is echt meer zo'n vechtpartij. Aantrekken en afstoten. Ja, dat gebeurt natuurlijk als je ver uit elkaar bent. Hè? Ze hebben weer een bijzonder straffe act in elkaar gestoken. We kijken dan ook reikhalzend uit naar Tasha en Ian. Kom even hier, de studio gaat uit zijn dek. Wauw.
Ian, en dan te denken dat jij een paar maanden geleden nog jiu-jitsu en karate stond te doen. En nu sta je hier. Wauw, jury. Niels. Jongen. Amai, ik ben er helemaal stil van geworden en dat gebeurt echt niet zo vaak. Tassa en Ian, hoe goed was dit, jongens? Amai. Ian, hoe lang doe je dit? Oh, nog maar een paar maanden eigenlijk. Dit is onwaarschijnlijk. Dit is bijna niet, ik kan bijna niet geloven dat je dit nog maar een paar maanden doet. De stappen die jij hebt gezet, en dat is natuurlijk ook, dat ligt ook aan u, Tasha. Want dat is natuurlijk omdat jullie elkaar aanvoelen. Jullie zijn natuurlijk een koppel, jullie kennen elkaar door en door. En dat klopt zo hard. Hier gaat het bij Belgisch Got Talent over stappen zetten. Wij doen een auditie, dan hebben jullie een paar maanden om iets op te bouwen en dan zijn we altijd heel benieuwd. Sommige mensen blijven op hetzelfde niveau, anderen maken stappen, maar jullie, dat is onwaarschijnlijk. Belgisch Got Talent gaat over kansen geven aan mensen, ook aan jonge mensen. En ik hoop zo hard dat jullie de kans krijgen om naar de finale te gaan. Echt waar. Amai, dat is meteen een heel groot compliment. Stan, denk jij daar ook zo over? Ja, het is iets vreemds wat er gebeurt met jullie, maar ook door jullie bij mij. Die lifts, die zijn gevaarlijk. Die zijn, ja... Je zit dan zo te kijken en je denkt, oh nee, ik wil dat niet zien. Ja, ik wil dat wel zien. Tuurlijk wil ik dat zien. Oh nee! Oh, ja. En dat wordt dan vlekkeloos uitgevoerd. Ja, goed. Steengoed. Ben, wat vind jij ervan? Ian, you know, usually when someone hasn't had as much training, or whatever, we find ourselves saying, you know, you're doing great, but keep training because you're going to get better. I think I want you to stay like this. It brings a rawness and a realness to it, that when you're doing this performance and you're acting these parts, it's believable. You're not so perfect. A lot of times, dancers or gymnasts or whatever who have trained for so long, they're almost too perfect. You know, it's nice that it's a little raw with you, and I feel the way you two connect that way, it works. And that's the other thing I'll say is when the two of you are together, that's when you're at your best. When you break apart and you do separate parts, it's good. But when you're together, you're dancing together, it's so strong. You're a great team. I loved it. Anne, wil jij daar nog iets aan toevoegen? Ja, we hebben hier een heel jong koppeltje, waarvan Ian nog maar een paar maanden dit doet, dankzij Tasha. Heel straf gedaan. Niels heeft het woord finale al laten vallen en ik kan me alleen bij aansluiten, want ik zou jullie heel graag terugzien. Zo'n mooie complimenten. Wat doet dat nu met jullie? Ja, dat voelt echt fantastisch. Laten we ze wegsturen met een oorverdovend applaus. Tasha en Ian!